De vier heemskinderen. Het wonderlijke verhaal werd in de Oost-Vlaamse stad Dendermonde gedurende verschillende eeuwen aan elkaar doorverteld. Ridder Einin was gehuwd met Ein. Samen hadden ze 4 kinderen: Richard, Reinoud en Arlaes. Een van de 4 zonen was een heel sterke kerel, Reinoud. Op zekere dag kregen de 4 kinderen elk een paard als geschenk van hun vader. Reinoud testte hun plezier tegen zijn wilde Reinoud kreeg van zijn vader een nieuw paard, maar alweer bezweek het paard onder de kracht van Reinoud. Reinoud kreeg nog een derde kans. Eamon ging samen met zijn zoon naar een kasteel. In dat kasteel bevond zich de enorm brutale Hans Bejaard. Alle mannen in de buurt waren bevreesd voor dit wilde dier. Niemand kon het begraven. Maar na heel veel vallen en opstand slaagde Reinoud erin om de roze bejaard te vangen. Op een dag speelden Reinoud en zijn neef Lodewijk een schaakpartij. Tijdens het spel ontstond tussen de 2 spelers een hevige ruzie. Nee, dat kan niet! En Reinoud nam een schaakbord en verscholen zich in een burg in de Ardennen. Karel slaagde er niet met de ene gevangen te nemen. Hij beloofde aan de 4 buurt samen vrij te laten. In ruil voor het paard Bejaard, Reinoud stemde met het voorstel in. Karel nam het paard, bond een zware steen rond zijn nek en boorde het in een riekenis. Met tranen in de ogen keek Reinoud toe. Oh, man, brengt de steen en zwom naar de oever. Wat later probeerde Karel het statig, maar nu met wat zwaardere stenen. En opnieuw redde het paard zich. Ook bij de derde poging wist de tros de oever te bereiken. Reinoud schreeuwde hevig en draaide zijn hoofd weg. Hij kon het niet meer aanzien. Het paard dacht dat Reinoud niet meer van hem hield en liet zich verdrinken.